Ik vind dat je de camera altijd onhoren, maar dan is ze volle liever voor mij. Ja, dat wil ik. Love you too. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, zaken is Joet onverwachts vrij. Want een juffie in contact geweest met in dit corona hier en zien geen vervanging. Dus, nou ja, dan is het alles. Op de planning voor Joet, ik ga even oerles in de theatertuin over de Kriesclip. Hoe we het al hier dwang gingen, wat de mogelijkheden binnen in de theatertuin. Mijn heid is er even bij en mijn omke van de technische kant. En een prutje van Omroep Friesland. Dus van, hey, wat hebben we nodig, wat kunnen we broeken. En we willen graag de mooie kleurplaat die we van de omroep kregen, even een kleurje. Al hier, dan kan die jongen in de skoog, hè? En zaken, wat hiest u van de morgen in de skoog? Skoola. Ja, iets van Skoola, hè? Wat stiet er ook weer op? En heel hier 3 zakjes. En heel hier sokken, ja? Goh, wat stiet er ook weer op dat Skoola? Wie let het aan blijven? Wie let het aan blijven? Zoekwoorden. Oh, ik weet het niet meer. We laten het aan zo even zien. Maar nou ja, we gaan dus naar de theatertuin. Ik kan de jeugd en bij Beppe Klaasje lekker ouwe hoeren. Dan kan ik aan even importeren. En natuurlijk even om een bakje Roffie koffie. Let's go! Wakker sneller. Jessica of zaken? Ja, dat was ik het horen natuurlijk. Al dat netjes. En Famke, maak een studie voor Ildau? Ja, die hier qua Famke. Nou, maar Ildau kent toch een kleur in. Dan Famke die wel mooi, meidje. Nou, mooi. Nou, maar zie hoe netjes. Ja, die daar hebben we op. Komt correct het leven. Ik vind dat je de camera altijd onhoren, maar dan is ze volle liever voor mij. Ja, dat wil ik. Love you too. Oh, dit doet... Of zit er een dop op? Nee. Zo, nou, we gaan even door de tuinwest. Alle mogelijkheden nemen besprutsen. En nevens mij moet het wel heel leuk worden. Het scenario is een beetje dat Pake Zaken is de Kriesman. Die komt together on met Siep, de tuinman. Die is de hulp, de elf. En een sneeuwpop, Chippe. En die komen op met een kriesbeer. Die halen ze zogenaamd uit het bos. Dus ze plantje ze op de auto van Vakker. De pick-up truck van Vakker. En dan rieden ze richting de theatertuin. En daar staan wij dan als familie van der Wals is maar. En later komen ook nog al je vrienden in. Dat is een beetje het idee achter de clip. De basis is er. En dan ben ik heel benieuwd. Het is best wel dreig film, meidje. Ja, we hebben waarschijnlijk 8 tot 10 worden waren voor in je clip van 2,5 minuut. Maar ja, ik had er wel nog in. Ja. En Zaken en Famke ben al aardig vier met de kleurplaten. Het Zakenmakker en Famke. Nou, die van Famke kan mooi in de school van Ildau. En die van Zaken, nou, die mag nog correct even een beetje vierde kleurjaars. Maar hier wil nog eerst even gamen. Nou, vooruit, ik ben de minste net. Kan ik het even typen, kan hier even gamen. En dan game vanmiddag nog even leuk. Vierde kleuren. En het nieuwe speeltje dan. En ik zie hem aan weg. Via het net te abonneren en een blauw toenke oplicht hij aan. Wat doe je? Zullen het hoofd zitten? Dit is leuk. Hij is binnen het heel nou. Mag ik? Oké. Kijk eens. Kom eens hier, kom eens hier. Ze valt mij het niet van. Zo moet ze erin. Hey jullie. Ja, ik zal even zaken om wat Christspul. En heel wel. Ik ga even naar de winkel. Ja, je moet even wat lichtjes ruilen. Want we hebben hier gekleurlichtjes, maar wie beter dat er gewoon in je kleur weer. Dus maar we gewoon... Ja, de kleur is mooier. Ja, maar voor de camera weet het net zo goed. Dus hebben we warm witte lichtjes. En nog even zien wat er nog meer is. En bij de kringloop zullen we zien. Zullen we dat maar? Box houden. Oh, die vind ik goed. Oh,
mooiste Is dit echt mooi? bij een beemontade. Nak! Maaien van wezen Zeg alle je blied, cadeautjes in de zak. Kries beemontuur, Kries moet ze in hier. De wil is Om een nacht. maaien van wezen alle vertier. De band die binnen, Gelucht. jongen en verhalen. Roen het vuur. Vrienden En familieleidje. U alle willen meidje. Christie is de mooiste tiert van tiert. Een beemontade nok. maaien van wezen alle Alle blied cadeautjes in. in de zak. Ja, zaken kennen hem beter dan mij. Zong met hem correct al verkeerde tekst? Ja. En hier is het goed, hè? Wat zong men toen? En toen zong ik toch vrienden en familie, want toen moest eerst jongen en verhaal. Ja. Zaken werd het altijd heel gauw teksten. Nou, we pakken even een luchtje. Het waait een beetje. Het waait een beetje. We zijn bij de kringloop, hè? Zullen we eens hier Ja, kringloop? waar zit dat? Kringloop. Kringloop. Westjet kringloop. Wel. En omdraaien. Is de jas te veel? Als het een heel mooi jas kunt. Ja, ja. Heel er in de kaartje erbij? Ja. Ben je nou fietsen? Ben je nou fietsen te kijken? Hallo. Oh nee, shit dat. Shit dat. Shit dit. In de bakken even shit. Ah. Veel zalm. Kan het maar behouden. En hier. Oh, en mooi peers. Peers. Goud. Ja. Wat is dat? Dat een soort slingermiljardjes of zo? Of is het? Dat is een slingerjacht. Oh, ik weet niet wat het is. Dat is een jacht. Of is het zo'n ding? Ja. Ja. Hier nog al je boom. Tje, dit is ook wel leuk. Beetje roestbruin. Nou, je kan wel slagen. Nu eens even naar zien waar wel even. Ja, jongen. Geen green, hè? Er is net zo volle green. Reet is er genomen. Green net zo vol. En blauw is er dan al, zie maar. Ja, blauw hoeven net, hè? Als er net bij... Goud. Goud. Goud hebben ik wel. Hier moet ze. Zet er hier op. Hoe staat dat? Nee. Met me hierop zetten? Ja. Ja. Heel erg in de mens. Is het beter? Het is €1. Serieus. Zit dat er zo uit? Net leuk? Maar ben ik Chris bij hem, hè? Crispy hebben we wel. Gaan wel heel volle van vrienden en zo. En mij hebben broeken. Oh shit, je zit nog van dit spul. We zijn slagen, we gaan nog wat laatste dingetjes. Nou, ik wie nog een paar dingetjes. Ik zie nog net echt iets van jaren kwam ik achter. Dus nog wat kleerspul. En een vestje hier nog voor Ildau. Want het is best wel fris en het is eigenlijk alle opnames bij Boet. Dus ik hier wel een jurkje van haar, maar ik denk dat ik neem een lekker vestje ervoor. En we hier ook nog een heel mooi moedske, hè? Ja, 2. Tja, hou doe die eens bij. 2. Ja. Oh, best mooi. Ja. Oh, best mooi. Vet schattig. En coole kessens. Dus we gaan op naar huis. Ja, door de kofferbak
ramen dicht en we gaan op. Nee, broekster. Wat? Sa rent en die dan toch weer een beetje oors. Want Marianne die hier vregen had zaken ik mij woon naar de Pieterdisco bij hun in het dorp. Nou ja, dat vindt hij natuurlijk super vet. Dus zaken die is correct ophellen. Die gaat daar maar heen. En we gaan afpraten dat we dan maar verder moeten met de tekening. En we doen nog het speeltje doen, maar nou ja, dat wil dan niet meer. Hindert niks, doen we dat een andere keer. Dus ze renten die dan toch altijd wel weer oors en dat is plant. Als ik eigenlijk niks plannen meer ben. Hilde die zal even mijn telefoon uitpakken. Doe maar net leven. Geen boord, dat is goed, poppie. Wat doe je? Wat doe je? Het wordt echt een licht draakje, hè? Zeg maar, loom en voorzichtig het in het begin weer. Zo pittig en fel wordt ze nou. Nou, hinder ik niet. Ja, ik wel wat in te zetten, hè? Net om hem wat bondjes. Nee, nee. Nee, nee. Ja, maar dan. Dank je. Dank je. Nee. Dan was maar dan een... Nee. Draakje. Draakje. Hoe is dan dit boefke? Ik denk dat ik haar even een skinne kom toch? En dan maakt ze nog wel even een oekendakker. Want Pereira Wang had ze. Ze had ik maar even geslipt van de moor. Dus dat kan wel even, denk ik. Zullen we dat even doen? Hey jongens, ik ga je weer meenemen een hele leuke dag. We gaan wat afspraken maken om het opnemen van de clip. Ik ga naar mijn zaken om kriespul uit West. En de zaken die gaat nou naar de Pieterdisco. Hilde gaat nog even koersen. En ik ga dan denk ik even wat hier opruimen. En dan even met de fotjes omheen. Dat laat ik het me aan. Dan is ze daar alweer voorbij vleen. Ik heb zaken doen om een uur is 8 kwartier weer ophellen. Dus hartstikke leuk even. Hartstikke een leuke uitje, no? Nou ja, ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauw toenk omheen. En via het net de Chill app te downloaden van je tablet als telefoon. En dan naar je chatvlog. Hey hoi!